Wil jij weten hoe je deze heerlijke Limburgse fruitvlaai maakt met een zachte bodem? Ik laat je vandaag zien in 3 stappen. We beginnen met stap 1, het biscuit. Daarvoor heb je nodig 5 eieren, 100 gram fijne kristalsuiker, 90 gram patentbloem, 30 gram maizena en een snufje zout. Voor de biscuitbodem gaan we als eerste eieren splitsen. Eiwitjes erbij, snufje zout erbij. Gaas op de zuiger. Suiker doen we in 2 delen eraan toevoegen. Meng, meng, meng. Even kijken of die ook stijf is. Ja, hij blijft zitten. Eidooiers erbij. 1, 2, 3. 3 seconden is lang genoeg. Tijd voor de droge ingrediënten. Bloem, maizena en zevenmar. We gaan het voorzichtig doorspatelen, want we willen juist die luchtigheid vast blijven houden. Vlaaivormen zijn niet vet, tijd om te gaan vullen. Nodig je vrienden maar uit, want deze vlaai kun je met 8 personen opeten. En om de vlaai nog lekkerder te maken, kun je er wat amandelschafsel overheen doen. Deze gaan we 18 minuten bakken op 175 graden. Tijd voor stap 2, de banketbakkersroom. Daarvoor heb je nodig 500 ml melk, 35 gram custardpoeder, 100 gram fijne kristalsuiker en 2 eidooiers. We beginnen met de melk. Terwijl de melk warm wordt, gaan we de custardpoeder samen met de suiker mengen. Goed doorroeren, dat er geen klontjes ontstaan. En dan mogen nu de eidooiers erbij. Als je eidooiers helemaal mooi er doorheen gemengd zijn, mag je wat van de warme melk erbij doen. Klein beetje. En dan ga je dit weer roeren tot een smeuïg papje. Deze gaan we nu terug bij de melk doen. En dit noem je familie maken. Vuur mag weer aan en je blijft goed roeren. En je banketbakkersroom, die is klaar. Folietje erop. En deze, die laten we nu afkoelen in de koeling. De bodem is klaar. Deze laten we eventjes afkoelen. Ruikt wel heerlijk. Tijd voor stap 3, de slagroom. En daarvoor hoeven we alleen maar de slagroom op te kloppen. Er hoeft geen suiker bij! Deze komt net uit de koeling en die gaan we samen met de slagroom mooi mengen tot een zachte pudding. De pudding die zit in de spuitzak, tijd om te spuiten. Dit ziet er al top uit. Ineens hebben we fruit hier in de tent. Ik heb vandaag gekozen voor aardbeien, bramen, frambozen, bosbessen en de mimeren. Ja, hier de laatste nog. Ik ben tevreden. Wauw, hier doen we het voor. Geen Hollandse zuinigheid hier, hè? Ik ben benieuwd wat Stichter verbakt.